Centimeter voor centimeter zakt het Bregedek van Brege-Schulenborg weerom op zijn plak. Zo'n 9 maanden na de onvaring van de Brege is de nove rom weer ter wijze mat. Had nog wel wat voet in aarde soms. Ja, zoals? Was meer schade. Dingen waren erger beschadigd als dat wij in eerste instantie hebben gezien. Dus het kostte wat meer tijd om de spullen eronder uit te halen. Ek het inregelingen kost het een soort tijd. Want zoals het nou lieket is de Brege vlak voor de kriest klaar voor het diekverkeer. We moeten vooral heel veel kabels en leidingen aansluiten. We moeten heel veel testen. En dat zorgt ervoor dat we nog wel even bezig zijn. Want we willen eigenlijk de vaarweg niet extra stremmen. En daardoor moeten we eigenlijk om het scheepverkeer heen al die tests gaan uitvoeren. En daardoor duurt het relatief lang. Als de Brege aanst weer volop in gebruik is, bloot het de vraag hoe lang of het goed gaat. Er staan wel nu tekstkarren voor de komende periode. Tekstkarren aangegeven dat de brug weer teruggeplaatst is. Maar ja, voor de rest is het vooral aan de scheepvaart om goed op te letten natuurlijk. Zodat die brug niet binnenkort weer aangevaren wordt. Zit je daar nog goed in? Ja, altijd. Want dat is altijd een mogelijkheid. En dat hopen we liever niet. Nee. Tegelijkertijd waterties die ek werken onder de Brege bij Stroobos en de sluis bij Gaarkeuken. Om te vaarwij dags voor het schipverkeer afsluiten wie.